De gemeente Frensje-Turrediel rekent op een terugstart van glasproducent Steinfort. Het bedrijf zoekt nog klanten aan en boven dat is er een heel tijd vraag naar glas. Steinfort zal het faillissement onvregen bij de rechtbank in Ljouwert. Daar werk je 94 mensen. Friezen binnen volle negatiever over het kabinet Rutte als oren Nederlanders. Dat blijkt uit een enquête van Eén Vandaag in de regionale omroepen. Ik valt op dat Friezen Diederik Samson van de PvdA wel zittend als kandidaat premier. Hij stiet in Friesland op draaien naar Rutte en Roemer. De opwaardering van de N83 van Drachten naar de Drentse grens staan autodiek maar het stapzet worden. Dat bepleit het instanders voor de Raad van State. Het landschap zou het te bot ontaarste worden. De provincie wil de diek veiliger maken en de bereikbaarheid verbeteren. Jongeren kunnen meedenken over de nieuwe opzet van het Verzetsmuseum, onderdeel van het nieuwe Friesmuseum op het Saailand. Leerlingen van het gymnasium Bijes Noordé in Ljouwert hadden een enquête over ingevuld. Ik hadden kennis van de Tweede Wereldoorlog testen. Joen en vannacht buien, maar ook opklarings. Het wordt 4 graden. Morgen is droog, daarna volgt het rij, maar een temperatuur van 14 graden.